De kringloopwinkels gaan in 2023 een nieuw record behellen. Stapels gwot voelen haar wij naar de winkels voor een tweede libben. Ook bij de wissel in Dokkum komt er nou nog alle dagen van alles binnen. Het is ongelooflijk wat er binnenkomt. Dan moet je denken aan een toename aan textiel, meubels, meubilair. Het is ongelooflijk. Het komt zoveel binnen. Maar gelukkig hebben we een goed proces hier binnen. Alles zit strak, dus we kunnen snel weer verwerken. Opvallend is dat er één product boppen uitspringt als het gaat om wat het meest inleverd wordt bij de wissel. Voornamelijk is het echt textiel. Ja. We gaan nu de switchmaker van zomer naar winter. Meestal roem je een kleinkast weer op. Ja, dan komt er heel veel vrij. De vrouw die kreeg in de boer moest oproepen. De kosten even op elkaar, even een schemaatje en dan wat de woorden brengen we je meestal heen naar de wissel. Er komt dus meer spul binnen, maar we zien dat meer mensen bij onze winkels, bij onze winkel komen. Nou zoek je jezelf wat door het artikel sneup, maar breng je zelf wel eens wat binnen kringloopwinkel? Ja, soms breng ik wel eens wat middelietjes of wat ik net maar rond, dan breng je ook wel eens in, ja. Dus met name kleding brengen jou heen? Ja, maar ik wel potjes en was nooit met broekschoenen kleden, nou weet ik het wat, soks. Ja, wij gaan les met mijn mem, hebben we onze kledingkast helemaal uitroemen, zeg maar. En toen hebben we zelf ook wel wat gebracht. En dan kom ik het nou weer omvullen, maar... Eigenlijk niet. Ik ben een verwoest verzamelaar en ik kom hier 1 à 2 keer per week. En altijd wel leuke dingetjes.